Starter van het jaar 2014. Het is vandaag 27 maart, dit is het Peel en Maasjournaal. Gisteravond vond bij de Rabobank in Venray de verkiezing plaats voor Starter van het jaar 2014. De gemeente Venray, Rabobank Horst Venray en het Venrays Ondernemersplatform zijn de initiatiefnemers van deze verkiezing. Zij willen de startende ondernemer in de regio hiermee een steuntje in de rug geven. Na de presentaties van de 4 deelnemers werd er met spanning gewacht op de uitslag. Gefeliciteerd, starter van het jaar 2014. Had je het verwacht? Nee, ik had het niet verwacht. Zeker op het einde niet meer. Na 4 goede presentaties dacht ik echt, ik weet het niet. En ik zou het zelf ook heel erg moeilijk hebben gevonden om te kiezen. Dus ik zei tegen mijn vader, nou, ik denk die. En toen werd ik het. En toen was het ook zo'n moment van, oh wacht, ik ben het. Zo, dat idee. Dus, En ja, hoe heb je je eigenlijk voorbereid op deze presentatie? Nou, ik heb eerst gewoon een presentatie gemaakt en een beetje van tevoren bedacht van wat vind ik nou de belangrijkste dingen om te zeggen. Ook vanuit de winkel, maar ook je ervaring van het afgelopen jaar. Wat vind ik nou het belangrijkste om te laten zien waarom ik het de starter van het jaar zou moeten zijn. Ja, want je bent dus nu een jaar verder. Als je terugkijkt op het afgelopen jaar, hoe is het voor jou geweest en hoe gaat het met de zaak? Ja, met de zaak gaat het heel goed. Het is heel hard werken. Het is creatief blijven zijn. Je moet goed opletten wat loopt nou goed en wat loopt nou niet goed. We zien echt een stijgende lijn erin. We zien ook dat mensen terugkomen, dat ze enthousiast zijn. Dus ja, dat is eigenlijk alles waar je het voor doet. En uiteindelijk zien we gewoon een goede toekomst voor de zaak. Dus dat is het belangrijkste. Je bent eigenlijk in een behoorlijk moeilijke tijd gestart. Als het gaat ook om het centrum van Venray. We hebben heel veel leegstand en steeds minder bezoekers in het centrum. Waarom heb je toch de keuze gemaakt om juist iets te starten in het centrum van Venray? Nou, juist eigenlijk omdat Venray moet blijven bestaan. Het centrum van Venray moet blijven bestaan. Dat als iedereen denkt, zou ik maar zeggen, hetgeen wat jij nu zegt, wat misschien wel de feiten zijn. Maar als iedereen dat gevoel ook gaat overdragen op de andere mensen, dan sterft het centrum van Venray uit. En ja, er moeten meer bezoekers komen. En ik denk ook dat mensen in Venray zich moeten realiseren, als zij niet komen, dan kunnen wij als ondernemers en ik als beginnende ondernemer wel beginnen en enthousiast beginnen. Maar ja, als zij niet komen, dan gaat het uiteindelijk mis. Maar ik denk wel dat in de afgelopen maanden dat we alweer een stijgende lijn zien. En zeker winkels zoals wij, die dan met frisse moed beginnen, ja, dat kan alleen maar helpen voor het centrum. Hoe hou jij je enthousiasme? Iets doen wat je leuk vindt en het blijven bezig zijn met nieuwe dingen. En dat maakt het leuk en interessant. Alle aanwezigen konden hun stem uitbrengen en het resultaat mocht er zijn. Deli Roy is de winnaar. Wat vind je van de winnaar? Erg leuk. Ja, natuurlijk. Ik gun het ze alle 4 ook. Het is ook een aanmoediging. En voor Deli Roy vind ik het heel leuk, omdat het ondernemen in het centrum van Venray, zegt iedereen, dat is heel lastig. Dat geloof ik ook echt. En dan is dit in ieder geval een hart onder de riem ook. En dat heeft iedere ondernemer ook nodig in deze periode. Ja, nou, ik had gestemd ook op Deli Roy. Dus op zich was dat leuk dat dat zo uitpakte. Maar nee, ik vind het leuk. En vooral ook omdat het een zaak is die in het centrum van Venray zit. Waar denk ik ondernemers het toch al best zwaar hebben. En dat ik dat wel leuk vind om daar de winnaar in te zien vanavond. De starter van het jaar wordt gekozen uit de 4 kwartaalwinnaars. Per kwartaal wordt dus ook een winnaar gekozen. Ja, hoeveel aanmeldingen krijgen jullie zo per kwartaal binnen? Dat verschilt per keer natuurlijk, maar we zitten ongeveer op de 8 aanmeldingen per kwartaal. Waar kijken jullie naar? Enthousiasme, maar daar hebben we meestal heel weinig aan, want iedereen is heel enthousiast als ze beginnen. Waar ik persoonlijk naar kijk, zou zo'n bedrijf over een paar jaar er nog zijn? En heeft dat een kans om te groeien? Heeft het potentie dus eigenlijk? En als je kijkt naar de afgelopen jaren dat het er is geweest, wat heeft dat dan betekend voor die bedrijven? Nou, gelukkig is dat ook allemaal uitgekomen en dat gun ik in ieder natuurlijk. Maar je ziet dat al die bedrijven, elke starter van het kwartaal, die is ook echt gegroeid als onderneming zijnde. Er zijn er een aantal die een groter pand zijn gaan betrekken, omdat het blijkbaar zo goed gaat. Personeel hebben. Ik denk, dat is precies wat de regio nodig heeft. Sterk ondernemerschap.
Inmiddels is bekendgemaakt dat Niels Ramakers de winnaar starter van het eerste kwartaal 2015 is geworden. Hoe voel je je nu als starter van het kwartaal? Ja, goed. Ja, dat is natuurlijk toch een leuke extra publiciteitsboost die je krijgt en die je als starter natuurlijk supergoed kunt gebruiken. En wat doe jij eigenlijk in je bedrijf? 11 graden heet mijn bedrijf inderdaad en ik produceer films, dus voor bedrijven en met name voor bedrijven, maar dat zou ook een overheidsinstantie of zo kunnen zijn. En waarin ben je onderscheidend? Want natuurlijk bedrijfsfilms zijn er al zoveel. Ik denk toch doordat je gewoon op je eigen manier iets aanpakt en dit doe ik, ja, elke film is natuurlijk anders, maar je hebt een bepaalde werkwijze of een bepaalde stijl waarin je een film maakt en ik denk dat die tekenend is en dat je daardoor onderscheidend te werk gaat en op een goede manier producten levert. En hoe gaat het als starter? Ja, nou ik mag niet klagen. Ik heb al leuke dingen mogen doen en je merkt natuurlijk ook doordat je starter van het kwartaal bent geworden dat steeds meer mensen de naam kennen en als je eens tegenkomt te zeggen, hey, starter van het kwartaal geworden. Met nog 3 kwartalen en de daarbij behorende kwartaalwinnaars te gaan, waarbij ook startende ondernemers uit Horst zullen meedingen, is het afwachten wie de starter van het jaar 2015 zal worden. Tot zover dit Pil en Maas Journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond zal het overwegend onbewolkt zijn, waardoor de temperatuur gaat dalen met in de nacht mogelijk vorst aan de grond. Zaterdag zal het in eerste instantie droog zijn met zonnige perioden en toenemende sluierbewolking. In de middag en avond is het geheel bewolkt met perioden van regen. Het wordt ongeveer 12 graden. Zaterdagnacht om 2 uur zal de klok een uur vooruit worden gezet naar 3 uur. Zondag zal het overwegend bewolkt en regenachtig zijn met een temperatuur van ongeveer 11 graden. Een fijn weekend, graag tot maandag.